Lang geleden verscheen er een angstaanjagend monster in China dat het land van de mensen verwoestte. De wanhopige mensen vluchten de bergen in om de hulp van de machtige leeuw in te roepen. En dat is waarom leeuwen dansen bij feestelijke gebeurtenissen. En ik wil ook kunnen dansen als een leeuw. What is kung fu? Being the best fighter, so I can beat everybody. Then I'm the boss. Jongens waren ons aan het pesten en toen kwam een ninja ons redden. En die ninja heet Li Jie. Zuko? Li Jie. Li Jie. Jimmy, dit is other kung fu style. We moeten samenwerken. The heart and the head, low focus. Wat is er nou, jongen? Het gaat er niet om wat hij doet, maar wat jij ermee doet. No. Change. Zat? Hey. Ah. Misschien is het wel leuk als jij een soort van ceremonie kan doen, een dans. Dat is toch waar die draken voor zijn? Het zijn geen draken, het is een leeuw. Kung fu. De leeuw is er om kwaad te verjagen. En om geluk te brengen. Ja, wij kunnen anders ook wel wat geluk gebruiken. Dat is toch niet alleen maar voor Chinezen? Om geluk te brengen, moeten kop en staart elkaar feilloos aanvoelen. Als één leeuw. Een kung fu leeuw.